Om iedereen zo goed mogelijk met wiskunde te kunnen helpen, moet ik inzage krijgen in het denkproces van iedere leerling afzonderlijk. Een van de tools die ik gebruik om dat denkproces van leerlingen inzichtelijk te maken is een tekentablet. En ik heb hier een tekentablet van Wacom. Dat is de Bamboo Slate. En een tekentablet is niks anders dan een drukgevoelige plaat waarbij alles wordt geregistreerd wat je erop schrijft of tekent. Omdat alles gedigitaliseerd wordt wat je op het tekentablet schrijft, kun je het tekentablet op twee manieren gebruiken. Je kunt hem in de real modus gebruiken, dus als je aan het schrijven bent, wordt dat meteen zichtbaar op het scherm, of in de playback modus. En dat betekent dat je alles wat was opgeschreven als een filmpje kunt laten terugspoelen. Hoe gebruik ik nu het tekentablet in mijn les wiskunde? Nou, tijdens de les krijg ik met name de leerlingen die moeite hebben met het vak wiskunde, krijgen een tekentablet en ik laat hen daar de uitwerkingen van de opgave op schrijven. Doordat ik de uitwerking van een leerling als een filmpje terug kan spelen, krijg ik niet alleen inzage in het denkproces, maar als er uitwerkingen of delen van uitwerkingen zijn weggekrast, kan ik ook goed zien wat er onder datgene wat was weggekrast, kan ik goed analyseren. In dat geval kan ik me voorstellen dat een leerling bijvoorbeeld twijfelde. Op die manier kan je als docent dus veel persoonlijker iemand bijsturen daar waar hij vastloopt in zijn denkproces. Wat uiteindelijk ook het doseren of het lesgeven in de klas veel efficiënter maakt. Dus niet 10 keer alles herhalen, maar gewoon heel specifiek daar waar een leerling vastzit, daar ga je de uitleg op toespitsen. Op deze manier wordt niet alleen het onderwijs veel persoonlijker, maar je kunt ook veel persoonlijker een leerling gaan monitoren, maar ook gaan bijsturen. Het tekentablet kan natuurlijk ook tijdens een proefwerk worden ingezet. Omdat de uitwerkingen die een leerling van het proefwerk nu heeft opgeschreven ook gedigitaliseerd zijn, is het ook makkelijk om die te delen met de leerling, maar ook achteraf te zien wat er procesmatig in iemand zijn hoofd is gebeurd. Tot slot kun je een tekentablet, dat wil zeggen de uitwerkingen die erop gemaakt zijn door de leerlingen, ook als feedbackmechanisme voor jezelf als docent gebruiken. Je kunt heel goed en direct valideren of controleren of de uitleg zoals je die hebt gegeven goed is begrepen door de leerlingen. En dat maakt natuurlijk je feedbackmechanisme veel korter. Dus niet meer aan het eind van de periode 1 proefwerk, maar je krijgt veel kortere tijdspannen feedback van je leerlingen over hoe jij les hebt gegeven, zij het dan indirect via hoe zij hun uitwerking hebben geschreven.